ZVL. Omroep ZVL. Zoals gewoonlijk zwaar geframed in het zwart, hè? Zo werkt dat. De rol van Judas, een beetje de verrader van Jezus Christus. Hoe is het om die rol te mogen spelen? Ik vind het eer dat ik Judas mag spelen in The Passion. Want voor mij toch eigenlijk elk jaar wel een beetje de interessantste rol. Het is toch een beetje graven in jezelf en op zoek gaan naar de slechterik of de slechte kant. Of dingen waar je misschien zelf niet zo netjes bent geweest om daar wat mee te kunnen doen. En ja, Judas heeft vaak ook wel de coolste liedjes. Dus ja. Zitten er dit jaar coole liedjes bij? Voor mij zeker. Ja, ik heb wel geluk, vind ik. Ik heb 2 echt fantastische tracks om te mogen zingen. Past de rol van Judas ook bij je, vind je? Past de rol van Judas bij mij? Nou, ja, het is niet dat ik me daar nou direct mee vereenzelvig. Maar ik heb altijd wel heel interessant gevonden van... Kijk, Judas wordt geframed met zwart als de slechterik en Jezus met wit als het goederik. En ik heb altijd wel het gevoel van, ik was er niet bij hoe het allemaal gegaan is. Wie weet ligt de waarheid wat meer in het midden. Dus ik vind het wel heel boeiend om in mezelf te graven van hoe zou jij met conflict situaties omgaan. Dat zit hier wel een beetje in. Dus ik denk wel dat hij op die manier bij me past, dat ik er wat mee kan, ja. Probeer je de rol ook helemaal eigen te maken? Ja, ik denk dat elke Judas dat elk jaar doet. Gewoon van doe ermee wat jij ermee wil doen. Er ligt geen soort van manual van zo speel je Judas. Dus nee, het enige wat je misschien, waar je altijd in kunt verschillen is natuurlijk uiterlijk, baardje laten staan of niet. Dat soort dingen. Maar ja, ik heb het gevoel dat iedereen Judas zich wel eigen maakt, elk jaar weer. Ja. Hoe gaat het met het repeteren? Tough, vind ik. In de zin van dat het vergt wat van je stem. En het is een pittige. Zeker als je niet helemaal 100% bent zoals ik. Dan is het een dingetje. Maar het is voor een goed doel. Want het moet gewoon straks soepel verlopen. En je wil gewoon niet dat je daar nog dingen moet gaan uit. Ik snap heel goed. Ik was dat wel eens kwijt. Ik doe heel veel televisie gewoon live en gewoon maar doen. En ik was even kwijt hoe belangrijk kan zijn dat als je echt grote dingen hebt. Waarbij het is toch penalty schieten. Hij moet hoog in de kruising raak zijn. Je wil hem niet missen. Dus je moet het goed doornemen. Anders gaan er gewoon dingen mis. En dus voor ons allemaal is het lekker. Ja, zo meteen wordt de arrestatiescène ook opgenomen. Dat is volgens mij voor Judas ook een hele belangrijke rol daarin, hè? Dat is een hele belangrijke. Want dit is toch het moment waarbij hij ook beseft dat hij eigenlijk niet meer terug kan. Weet je, hij heeft het in gang gezet, hij heeft het geld aangenomen en hij gaat het doen. En Jezus probeert er nog wel terug te halen, maar hij heeft het zelf al lang door van ja, ik kan u niet zeggen jongens, grapje. Ik moet doorzetten. Ja. Dus ja, een hele belangrijke scène. Ja. Nu wordt natuurlijk het paasverhaal verteld over de hele Passion. Heb je zelf veel met het geloof of met het paasverhaal? Ik ben niet gelovig opgevoed, maar kijk, het feit dat mijn ouders niet zo van de kerk waren, heeft voor mij ook wel heel veel opengelaten. En ik heb altijd wel een soort van vragen over. Ik kan mij niet voorstellen dat er niks is als je sterft. Want ik kan mij niks niet voorstellen. En als je dan gaat bedenken, ja wat dan? Nou, dan kun je invulling aan geven. Daar heb je hele mooie boeken voor. De Torah, de Koran en de Bijbel en noem maar op. Maar ik heb er heel veel vrede mee dat ik het niet weet. Maar dat laat wel een hele grote deur open naar geloof. Ik ben dus niet gelovig, maar ik ben ook zeker geen atheïst. Het gaaf van de Passion is, het verhaal kun je 1 op 1 copy-paste naar nu plaatsen. Iedereen herkent zich daarin. Jongere mensen die misschien zelfs helemaal niks met geloof of kerk hebben die dit verhaal kijken, kunnen wel denken van, ja, maar dit maakt wel sens. Het is wel een verhaal over van hoe verhoud ik mij tot andere mensen. En daar kan ik me wel in vinden. Dus ik denk dat het heel goed is dat het elk jaar traditioneel weer wordt verteld. Nu zijn we in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Hoe vind je het om hier te zijn? Ik vind het leuk om weer terug te zijn. Ik ben hier ooit natuurlijk geweest voor de gasvrije testen van Terneuzen. Hoe gastvrij is. En dat deden we hier in Terneuzen. We hebben nog lekker geslapen bij toen burgemeester Lonink. Ja. En nee, ik vind het leuk om weer wat dingen te zien die ik herken. En ik heb hier goede herinneringen aan. Dus dat is nice. Ja, ik hoorde dat je nog langs was geweest op het stadhuis. Ja, tuurlijk. Gewoon even kijken. Ja. Nou ja, gewoon even weer een beetje sightseeing. Weet je, een rondje rijden en even kijken of je nog dingen herkent. Maar ik vind het een fijne plek. Zeeland überhaupt. Het is gewoon een fijne plek. Weet je wel, het is rust. En ja, niet heel toevallig dat de meeste mensen het opzoeken als het zonnig is. Heb ik ook heel veel gedaan. Dus op dit moment met dit weertje voel ik me er ook gelijk weer thuis. Ja. ZVL. Omroep ZVL.